Hoi en welkom bij Fem. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe ik een Koningsdag look maak. Bij Koninginnedag of Koningsdag, hoe we het nu noemen, denk je natuurlijk al snel aan oranje, rood, wit, blauw. En natuurlijk ga ik daar wat mee doen, maar ik wil het niet te opvallend crazy maken. Ik ga gewoon subtiel de vlag erin verwerken en de kleur oranje. Ik heb mijn basis al aangebracht en ik ga eigenlijk een ooglook laten zien en dan bijpassende lipkleur. Het eerste wat ik ga doen is oogschaduwbasis aanbrengen. Dan neem ik nu losse poeder en dat breng ik aan over het hele ooglid. Dus ik heb echt een hele goede basis met oogschaduwbasis. Poeder eroverheen, zodat niks ergens heen kan glijden. Dan neem ik een witte basis, de NYX Jumbo Eye Pencil in Milk. En daarmee zet ik een subtiel lijntje hier zo boven mijn wimperrand. Het is niet heel netjes, maar ik veeg het een beetje uit van links naar rechts. Het lijntje zit erop en nu ga ik verder met mijn 88 palette. Omdat daar gewoon alle kleuren van de regenboog in zitten, maar je kan ook losse kleurtjes gebruiken. Je moet zelf even kijken waar je mee begint, met rood of met blauw. Dus dan wordt het rood, wit, blauw of rood, wit, blauw. Nou, ik vind blauw in de ogen ook het mooist, dus daar begin ik mee. Ik neem een heel klein fijn kwastje en daarmee ga ik in de knalblauwe kleur. En dit breng ik aan over het witte als een soort eyeliner die iets dikker is. Hetzelfde doe ik aan de andere kant. Dit ziet er heel gek uit, dus we gaan verder. In het midden komt wit. Dus maak je kwastje schoon en dip hem in een hele lichte kleur. Het liefst wit natuurlijk, als je het niet hebt, hele lichte cream kleur. En daarmee fixeer je eigenlijk de witte basis. Ik ga een beetje over dat randje heen waar het blauw zit, om het te vervagen. Dan maak je hem weer schoon en dip je hem in een knalrode kleur. En hiermee ga je over het buitenste deel. Vergeet niet, maak hem iets dikker dan je gewend bent. Zo, dus nu heb je rood, wit, blauw. Nu neem ik een vloeibare zwarte eyeliner en daar ga ik een heel fijn lijntje mee maken op mijn wimperrand. Dus tegen mijn wimpers aan en dan zo dat de kleur er net bovenuit steekt. En ik maak er ook een wing bij. Ten slotte dip ik het kleine kwastje die ik tussendoor schoon heb gemaakt in de oranje kleur. En hiermee voeg ik het laatste beetje toe boven de wing. Dit doe ik aan het einde omdat ik niet vooraf een wing kan maken met oogschaduw. Dat wordt gewoon lelijk. Dus nu een klein beetje. Wing het oranje iets verder uit dan het zwarte puntje. Zo. En het is nu tijd voor mascara. Begin aan de bovenkant, want de kans is groot dat daar een witte basis en kleurtjes en dergelijke op zitten. Dus eerst boven zwart maken en dan daaronder. En dat is de ooglook. Ten slotte kan je nog, als je wil, een oranje lipkleur toevoegen. En dat is het. Dit is mijn Koningsdag look. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Bedankt voor het kijken. En ik zie jullie snel weer. Doeg! Vandaag ga ik jullie tips geven over hoe je jezelf kunt motiveren om naar de sportschool te gaan. We weten natuurlijk allemaal dat sporten hartstikke goed voor je is.